ik ben Devin. Ik ben Tim Tigran. En ik ben Govert. Yes, we zijn bij een verlaten kasteel hier in Almere. Hey, kijk, er Seekers. Is this make believe, but I continue to make peace. Hey, make no mistake, I was born and raised in the street. Waar lopen we heen, bro? Nou, ik zie hier een poort, dus het lijkt me vanzelfsprekend dat we het hier gewoon gaan proberen. Ja. En je beseft ook gewoon die enorme gracht die er omheen is, hè? Dat is het vet, dus omringd met een zieke gracht. We zijn hier waar konden zijn, want we hebben net iemand gesproken die er meer van wist. Maar eerst maar het hek over zien te komen. Want dat is volgens mij echt nog een deal, jongen. Wil je dit nou, Tim? Dat is een hangstop. Ja, op zich. Het geeft wel genoeg ruimte hierboven. Daarop en eroverheen. Dat is wel gek met die honden. Je weet, als je hier overheen bent, weet je gewoon niks. Nee. Als dan een hond komt, moet je maar eens... Want dit is moeilijker, hè, om zo terug te komen. Want we staan die kant op. Schuin zo. Ja. Zullen we niet even een beetje daarin eromheen kijken of er nog een andere ingang is? Laten we inderdaad even een rondje lopen, want dit is gewoon te luid. Dus nou ja, prima hier overheen. Check dit. We zijn dus bij één hek geweest, maar er schijnt er nog één te zitten, hoop ik. Ja, op map zie je ook dat daar gewoon ook een ander hek zit. Dus misschien is die makkelijker. Dus laten we gewoon even gaan kijken en dan beslissen we over welke we heen gaan. Want het is niet echt heel erg chill om zomaar dat hek over te gaan terwijl er waakhond op de trein zitten. Nee, ja, als er een waakhond zit, die is veel sneller dan jou. Nou, we stonden even voor die andere poort, dat was een of andere dam, maar allemaal camera's, dus dat werd hem gewoon niet, dus we moeten deze wel doen. We nemen gewoon deze poort, zit vol met prikkeldraad, we kunnen op één stukje kunnen wel eroverheen, dat gaan we gewoon doen. Ja, wel echt bang. We hebben die honden al gehoord. Zitten die honden vast of zijn ze los? Dat is kut. Nou, Govert, hoe denk jij erover? Ja, ik vind gewoon echt kut. Een hond hier. Ja. Dat wil je niet. Kijk, maar aan de andere kant denk ik ook wel weer, let's go. Twijfel. Ja, ik heb ook wel zoiets. Sowieso? Let's go. Oké, Devin gaat eerst. Devin is altijd een beetje ons proefkonijn. Oké, en je staat nu op verboden terrein. Je kan via die kant dus ook makkelijk eroverheen. Devin zit er al achter. Gaat hij eerst even kijken of niet? Geef die camera alvast even door. Als het dan safe is. Mijn hart gaat nu al tekeer. Ik ga een stukje lopen. Oké, ik ben nu hier in mijn eentje. Voel ik niet echt veilig. Ondanks dat er een heel pad is. En ik eigenlijk gewoon straight door kan lopen, is dat niet zo. Als er nu een hond komt, ben ik fucked. Check dit. Staat daar een auto. Oké, hier kan ik dus niet langs. Devin die is net hierin gegaan. En het kutte is, Govert en ik staan hier nog. Maar je hebt een beetje inderdaad, wat jij net zei Govert, een ongecontroleerd gevoel. Want je wil niet dat hem wat overkomt, dat er precies. Honden... Normaal kun je ook, als je elkaar ziet, zeg maar, dan weet je gewoon wat diegene doet, hoe hij daarop gaat reageren. Ja. Voel je daar wel een stuk rustiger bij. Nu ziet het hoekje om, zien we niet meer wat hij doet. We weten alleen dat hij daar samen is met een aantal honden die getraind zijn om hem te pakken. Maar goed, hij is even aan het scouten en als de boel veilig is, je ziet het gelijk als er beveiliging is, dan komt hij terug en dan gaan we mee. Yo man, hey, ik zit hier in de bosjes. Aan de rechterkant waar ik net naartoe ging, toen ik rechts afsloeg. Daar kon je zeg maar naar links zag je heel het kasteel staan, dus ook op die hoogte. Maar daar zo was, stond een auto met een soort van huisje daarvoor. Dus daar kon je zeg maar niet naartoe. Je kon wel via die bosjes daar. Devin die komt nu weer terug naar het hek toe. We hebben net met deze gast afgesproken, die is hierheen gekomen, want die woont in Almere. Die zegt dus dat hier beveiliging is met honden en die honden lopen los. Ik heb er één keer eentje achter me. Echt, ze lopen tot een bepaald punt, dan gaan ze terug. Okay, maar je moet niet gepakt worden, want een van mijn vrienden die was bijna best kuit gepakt. Oké, maar er is dus nog een andere ingang als het goed is. Dus dat gaan we nu even proberen. We zijn weer bij het hek. Gelopen om het terrein, zodat we vanaf de achterkant kunnen benaderen, lijkt voor die guy die met ons is het beste idee. Ja, het is sowieso veel beter, want die andere is de hoofdingang en het is altijd logisch dat er bij de hoofdingang meer bewaking zit. Had ook wel gegaan misschien, maar dit is wel een betere optie. Ondanks alle verhalen die je hoort dat mensen al achterna zijn gezeten door die honden. Ja. Hey, zie je hem goed op? Ja, zie, kijk, hier. We hebben de zoomlens erbij gepakt en Tim, je ziet hem fucking goed hè? Ja, hij ligt daar, wacht heel even tot hij beweegt.
Chillen. Echt serieus, die honden zijn gewoon op deze feud. Het is niet slim om de trein op te rennen terwijl er rondlopende waakhonden lopen. Kijk, kijk, kijk. Dat is gewoon niet te doen. Het lijkt wel een cheetah. Ja, het lijkt inderdaad echt... Wat? Het lijkt echt op een schaap. Fucking tijger, jongen. What the fuck? Is er nog gast, dit kan niet. We gaan even samen eroverheen. Om eventjes gewoon dat beest te observeren. Ja. Het lijkt niet. Ik ben nu echt benieuwd wat het is. Tim en ik gaan even wat dichterbij kijken. Of hoe dichtbij we kunnen komen. Oké, jullie zien nu eventjes in het beeld van Tim. Ik zweer het je, volgens mij is het geen hond. Volgens nee mij man, is het... gewoon een soort katachtig iets man. No joke bro, hij komt hier naartoe gelopen. Het is een lynx. Hij komt hierheen. Gast, zoom hem in, zoem hem in. Of nee, maar ik wil het zelfs, ik wil het op film. Ja, heb ik. Hij komt hier naartoe gelopen. Ik hou hem in de gaten, oké? Okay? Zorg dat jij die beelden krijgt. Tim zorgt voor de beelden. Het is een lynx. Ik weet niet hoe link die is. Maar laat een lijk achter. Zetten ze er niet. Dit staat nergens op. Nee, man. Wat hij is een lynx hier? We moeten hem in het vizier houden. Wat is een lynx hier? Hij gaat de bosjes in. We moeten hem in het vizier houden. Oké. Gast. Het is gestoord. Die horen je niet te leven. Oké, we gaan kijken wat er mogelijk is, toch? Je hebt allemaal teken op je. Nee, wacht. Het zijn geen teken, maar het zijn wel gekke beestjes. Gekke beestjes. We hebben besloten alsnog te gaan. We waren heel eventjes nog verder gaan lopen, keuze maken. Nu gaan we alsnog gewoon straight naar het kasteel. Oké, jongens, we gaan gewoon heel langzaam er naartoe lopen tot op het punt dat het langzaam kan. Of snel? Nee, ik zou langzaam lopen zonder herrie. Totdat het kan. Als je hem ziet, gaan we gelijk weg. Sorry dan dat we het kasteel niet hebben, maar als we die hond zien, is onze eigen veiligheid, gaan we gelijk weg. Ja? Let's go. Fuck voor pijn, die hond bleef blaffen. En ook, ik stopte heel eventjes. We hadden helemaal onder de brandnetels. Ja, mijn benen, alles. Die hond die loopt daar en... Maar jullie hoorden dus fucking blaffen. Ja, ik was nog even gestopt. Dat gast, dat blaffen weet ik niet of het hoort, want ik kan niet aanstaan doen. Ja, ik hoorde het zeker, maar... Ja, ik hoorde het zeker. Ik was nog even gestopt. Ik vind het echt zwaar kloten trouwens, want... Dat je er bijna was en dat het eigenlijk niet was. We waren zo close. Ik dacht gewoon, dit gaat hem worden. Ja, die beesten kunnen toch wel goed ruiken en zien en shit. Ja, maar ze horen je ook. Volgens mij wacht ze ook af tot je gewoon... Ja, dat je bijna... We gaan weer naar voren, naar de eerste ingang waar we net stonden. We stonden er echt bijna. Was zo close. Het was te close om het niet nog een keer te proberen. Dus we gaan via de andere kant kijken of het daar wel lukt. En hopen dat die hond niet weer komt, om ons niet weer op spoor is. Alleen maar... Ja, waar we eigenlijk allereerst al stonden, we dachten laten we dom zijn en hier nog een keer proberen. We gaan gewoon, bro. Je begint en eindigt het avontuur. Ja. Of misschien in het ziekenhuis, wie weet. Nog lang niet. Maar toch een heel stuk dichterbij. Ik hoop dat Govert en Tim het goed hebben. Dat ze ook zijn weggekomen. Dat ze mijn spullen hebben. Ik ben niet blij. Ja. Ik denk dat het de fucking links is, man. Of gif. Ja. No joke, bro. Hij komt hier naartoe gelopen. Het is een links. Hij komt hierheen. Gast, zoom hem in.
Of nee, maar ik wil het zelfs, ja, ik wil het op film. Ja, ja, heb ik. Hij komt hier naartoe gelopen. Ik hou hem in de gaten, oké? Okay? Zorg dat jij die beelden krijgt. Tim zorgt voor de beelden. Het is een links. Ik weet niet hoe link die is. Maar laat een like achter. Zetten ze nu niet. Dit staat nergens op. Nee, man. Wat is er links? Hij gaat de bosjes in. We moeten hem in het vizier houden.